Stand up for your rights. Get up, stand up. Don't give up the fight. Hey, preacher man, don't tell me heaven is under the earth. I know you don't know what life is really worth. It's not all the glitter is gold. Arki man, Luku man, Nana Sasa Bhaijo Kromo we wato we spoke def mama serna we baro di not go mit west, oost go mit zuid. We speak def mama serna we karif ko Arki de prenspari tori. Sobu so. A nieuws of Sranan San E Psa deni foroisi gadri ala sei. En mis doja abra Ruth. Ja, Master Gambo, Arki man tide, liksa Master Gambo dakikba. Hoe de bezig gaan programma Sranan San E Psa. Natuurlijk, volgens mij Beijing, maar waar alle desma ordina tras de diaspora. En we actie die ook toe waar de banko de sturu voor Arki de tori. Want tide, we tak over alle tori zo'n beetje mustaki, omdat we ta scherp. We Luku sa regering die ze doen. En de UNO voor Sranan San E Psa is dan scherp. Anders zullen we zeggen. Asa torde. We jere ja Arki man Luku man nana Sasa Bhaijo Kromo mo stellen wan farag. Ja, overdracht naar terughalen. Bra Ruth no kan je maar verschil vast aan dat. Nou, jere no, te waman draag over dat man doen op een nette manier, toch? Ja. Maar te je zegt, gotek dat je lekker trama, no one Ji abra. Ja, ama no draag over. nee, no draag. We no mo so mi om Shaq bel me of tagi masara Gambo me lees wan jonsu jaso. Tag masara santoki tek 20 zoveel auto ora eng. Ja. En da anjong president mis Jennifer Simons. Gogo tek de auto 5 en a tor dati. Jere no ator dat hij, Sami begreep, Sami sabi, Ja. dat hij overdrag. Ja. Toch, Santoki draagt de auto over op een nette manier. Zo Ja. Ja, op een nette man. Dus aan het ook allemaal longwe, dan gaan de wagi like van bepaalde de parlementaire. We- Tak no. We kon apis Ja, dat. het taki, we gaan bepaalde wagi. Nee, Euro-president Chan draagt je netjes abra. Dus wie dat zou jij Simon zeggen? Want mi feni taki amisi disi musuman corrigeer de nyonsu man, die eji nyonsu. En in a bereksa om Shaq taka lazy, atang na CDS. Ja. Dus dat want na lanti medium, die anyonsu dat uit. Ja. Isabi toch. Dus anyons sai di pure kadoro. Ja. Esiter CDS, taki a president. Ja. Gogo tek de auto. Terwijl, want terapisi, want mazarasan toki no oremofo. Nee. En aji letterlijk, aji abaratak, alle voertuigen en de voertuigen no bedena eng. Lek fa anyonsu etaki tak de auto beda e amamba biji wagen para kanga Aleli daarop. E aleli doro. Oh. We met ta koffie jompom no shi some auto da pera. Ja, Dus ja. nou een lei. I verstaat ook. Sami sabi taki de auto naf medewerkers die bij werken na een kabinet, die bij Ja. de werken van konderen, de jaman vervoer en de vervoer bij de naam. Ja. En die overdracht bevinden plaats, alle vervoer lever in en dat de koning. Ja. Isabi toch. Maar 5 en zo tor dat is aan een borgo, dus anosarete. Dus samen met 4 nono hè. Ja. Dus eigenlijk de man is die zak in de regering. Ja. De man komt voor eigenlijk voor make VHP Chan dan een crew belachelijk toch? Dat Ja. de man denk ik. Dat de mij Dat de man denkt. denk ik toch? Dus alles wat negatief is, want look no. De man tak ook toe. Voor man na kwam dago. Even een tietje. Altijd. Ja Dat toch. na Libis ma passie. Ja. Wie zei je doe? Je altijd een min na Libis ma dat. Want Ja. die min moest de. De mij zoeken wansani. Juist. En dat je ziet ook. Want jere ja. A overdracht voor 2020. No bede zo gemakkelijk. No. No. Want dan saka ibechi sanga sani Ja. bij financiën. Ja. Isabi toch. Ja. Maar ik moet jullie herinneren brengen. En Bra Ruth me herinner me. Ja. Dat moderaat klep voor Masara Achai Bersing. Mm. Ja, die bij de eerste minister onder Santoki voor financiën. Ja. Samen gomiti. Oh. Sademan doe.
Om draaien aan het dieren bakken met de heren. Ja, ze de man doen. Dat jisi a soepele overdracht da anobong. Nee, desmas loopt torobi toch. Ja. De loopt torobi. Isap te tumsi furu kafo de no ren. Da herde de londe feti. Ja. I verstaan na precies zo desma die ze doen. Je verstaan. Want me bedoel dat even san draag netjes over Alassani. Ube feti fama gweli bisturu. Amantak nee te intermijnen ba draag Alassan netjes over. De dama draag netjes over. Dan fenwa san heeft taki. Ja. Fenwa san heeft pora maneng. Ja. Maar isap same fen so frappant. Alla de man die set de chamu. Kar de kankanka wang. De alamala gogo moksanga parse bedrog. Ja. Dan me kar kon abop. PL. A20. Suma BEP. De maat no be do mee. Dat we die zijn. Dat we die zijn toe toch. In principe de man dat kan leggen. Je niet uit dat hier president nou je niet Simon. Ja. Dat nee, als aan de zo. Intak de waarheid. Ja toch? Want die masarat zijn toki het draag over. Na namens a regering. Ja. A draag over. Ja. De want hem in no maf abop no be roka kabinet. Ala de man bede. No maf per jaloer no be roka kabinet. Ala de man bede. Ja. Ala de man bede. Ala de man bede dape. Serif NDP'ers bede dape worokot. Ja. Je verstaan. Ja. Da man draag alasan netjes aber dat tide na de tanyi fubona koja jong. Libis maf sende me kutanso. Maar de man die bede ina serif vorig beleid. Dat de man stond, dat de man luku, dat de loopt de anu, of na draai de visie, of de tektrama anu tap de visie. Ja. Je verstaan? Ja. Isabi toch, anu boom. Dat is de man kar me kunu. Ja. Isabi toch? Kunu na sa ala bere e abisa de voorouders figuur liepje. Maar de man die zei meken. Na me kunu. Takru maniri. Anu boom. En je ziet zelfs aan hoe het ook moet Gambo. Dus aan beleid, dan gaat de man die zeker komt. Ja. De man die bezig, check, zomaar naar de man zat dit op bepaalde posten en liefst VAP'er, ja. Ja, de VAP'ers. Dan met die poeder, man. Maar voor zo'n go na pis dat die. Voor zo'n go beku sluit pis dis af. Dat te luku 2020. Oké, 2020, ja. Dan me osoru no me ku luku de foto. Ja. Anga desma, die tek waji fulanti bunkop over. Dat in jere no was man etak noti. Nou. Den etak not fator dat maar da luku abowees def lever. Ja. Isabi toch. Dan mek waf de hebber op het napu dat de kon lever kritiek tak ja anotru of na disi. Isabi toch. Dus de ma set de bedi, de ma tek omesma tumsi purusma na woroko propasani. Isabi toch dat na overdragera. Maar er agai bersing, de ma pura money na postpar bank. Ja. Fu sorgu taki a regering is noma seki. Anoma pai ambtenaar. Maar gado biji, gada no bejang. En tidena dei, dat is na tani. Ja. Isabi toch. De man die si, isap sa de biji smataki. De bijis matak te wan snatchi fadon go in wan peti. You non pot wan tichi jeng. Isabi want if you pot a tichi skoinsi want a snatchi ne kren le topu. If you pot a skoinsi da kan kren ka shoro. Da beti. You na forces ma dai beti. So. En mi wan tell you no unom forget a odo disi. Te wan snatchi fada peti. Ja. You di go pota tichi je fak moto zogenaamd yo je pen fupure uit a peti you na fosis ma da beti en na dat heb sa no. Jimmy Tori. Ja, want de zie de schrift man die sa dina regeren nou. Ja. Ik zei taki. Ja. Alles dape. Ja. De man kan si de man net ook sa bij wagi. Ja. Uit zijn bij de 50% maar. Van waarde. Ja, van waarde. Van waarde dat die. Ja. 50%. Dus de man teki. Tramang no pais revi. Tramang kwang amarok. Ja. Trouwens, Amarok. Dat is de schreef man dat ik bari no in het parlement. Over de wagi. De mata de snetje die fada peti. Dus de man die hoort volk voor de gek. Dat ik de man die tek wagi, de 30 of 20 wagi, maar de man die lukt lees daarom. Hoe voor Sranan San E Psa? We pot a lees. A lees de. A lees de.
de kan lezen. Oto dape nga pennennummer na alasani neng fu sumanga sumateki. Ja. Do kan shideng, do teku teng. Ja. En suma no maluka tap televisie de ka if no ma verstaan boen de kan go look at op YouTube de chire ori de lazy. Ja, de Luku. Want jere ja unja so wano todo watra no furu mofo. Nee. We taka san lek fasan de. Je verstaan. Wata amarok mana embijanga santak oto tori disi dat wel ibe tek chagwe. Ja. En die de bedreiging die vet charengo baka. Ja, maar aantal dat denk ik maar. Iya, wa antal Dat de denk ik teki. maar. Dit is na abon een tek zonder pai. Tra wa mai tek 3 anga 4. Ja. Iya. Ja, dat idee de me begin bari over wat. Ik bedoel, jara FI tek waji eigenlijk in hori mo verusten. If dat defi teki pi atramai teki tastel, maar je meki bari da unu e potenji meki desma lazy dat So. ine da pe. we daarom mek me sena boskopu di ala de man die best donanga santoki ger nodes danga tante Jenny. Dat de dulek todo watara voer de mofo. De noma seki. Ja. Die verstaan. Ja. Het gaat om de koek. Want dan chiswan pis va kuku. Ja. Het gaat om macht. Niks anders. De man is na me kunu man. En tenya me kunu nyai. Giberati ara. Je voorzichtig en hij tap tak rusitje libinis king. Dus dat is. Je verstaan. No me karpa aan grond tapu disi. En de padisi de man waka baka grond tapu de man waka fes grond tapu. De man waka. Dat grond tapu Baks Committee. DVP. So. Ja, wat er Gambo, maar we zien no. De man dit wang. Ja, de mij onti no. Dat bepaalde medewerkers. Nou, heksenjacht. Ja man, dan de bezig nou. Heksenjacht. We berekenen dat de man bi pura de man, pap. Maar eigenlijk die pure man. Dat Ja. moet je beleid toch. Dat zijn het meer wacht hè. Nee, dus volgens de man jere jaso Nee. Arki. Nou, een boenkop baka zo baka jar politiek. Ja no. Dus a volk dit Ja. na baka de man die si baka parse bedrog. Na die de sandis de man wani. Ja no. De man no wan jere beleid. Nee. De man no wan sap beleid. Fa ogo fan ogo. Ja. Fa wo seta kondre. De man wan jere korp chef moto. De man wan jere directeur dat ik moto. De man wan jere pota mandata shoro. Dat de man firle ka kondre go. Oh ja, dat de man gaga wegri bunkop, alasan bunkop. Ala descenda, te demandu descenda Ja. da de wenkri preso saka. Saka. A benzina preso saka. Curso saka. A curso saka. Oh. Want a demanda be ora curso na puto. Oh, a ja. korp chef. Ja, ja. De directeur of de Directeur, presi. Oké. Na demanda be ora curso fa curso kualok tu. Ja, ja. Dus te pur demanda ti. Dat zijn seti. Da san seti da dek but da den af do not moro. Dus mi kan ga wegri bij ons aan boek, alasan bunkop dat. Ala san bon kopu. Bami kan by two cents no. Ala de man sang de na de mofina, maar kan zeggen mofina. Mo fina wa. De man boom. Da de man bon. Dus no de mij briti, de mij job al op tu. De man pour dricotati, de man pour kerp dat busy. de man briti. Awa prespe de mano man puro baya. Ja. De mano man pura a beskop. Voor su cherchi. Oh ja. Ufa nitri cherchi de mano Oh. man puro. Want if de Ja. be man do dat de be doen ook toe. Ja, oké. Want kan de man be ora op a koers aan de winkri prijs. Oké, wat me hier ook toe maar zeggen, maar kan hier torati. Minister Buitenlandse Zaken. Ai. Isabi wat pisting. Nou, Chan me contact aan India toch door bekis pakket toch. Ja. De regering zat de nou, met de oppositie. Ja. Daarom ben ik bari dat de zijn vervallen producten. Maar Dana, moro sana no chiso san de Ja. mataki. Dana vervallen producten. Ja. Dan den god of de Hindustani na Ja. India be vegetap de product. Ja, ja. Smanom nyandeng. Disnom teki. Ja, Mami saben de peers. Mhm. Die be tek deng. ja. De be teken, want dan no to be hi. Ja. En dan be de wan jepi. Oké. En miseref to mi nyang eruit. Ja, maar hier nou, een buitenland minister zou doen. En dan go kan hem. Aman go na ambassade of India go taki. Oh. En aman chisi a belofte. Tak container zo kom. Ja, ja. En aman tak ausende go die sociale instellingen. Aman, want tak hij ook praten in ja volk. Oh. Praten ja volk. Oké. Maar ausende go die sociale Daar instellingen. maar te praten. Maar eigenlijk amas penya sande. Isabi toch? Ah. Amas no goara. Want isab na school zo opvangt toch? Bisa batora ja. Na nyantori Ja. Dus mensen voorzichtig. Ja, maar Daar ai. ja, maar bij mij gaat om Luku nou. If je tegen vorige regering,
dat je moest rokken naar India. Vanwege dat. De eerste move zei je move. Je gaat India. Maar jere no. India projecte waka no na Nikeri. Ja. Dat de man gogo op een beetje elektrificatie sani. Isa sabator dat toch voor EBS boxi India. Pe Nikeri e play no na ala de man de oil and gas anga de tor dat de man no ati strong probleem mora Nikeri. Oké. Isabi toch. En na India city. Ja. Ja toch. Ik denk de man er ook aan India moro. De man is nou ook aan India. Maar zijn de man go yaji de man da panikeri tak no wani no dua project di. Ja. Maar ja, hier nog, Gambo. In elk geval, die zie je mora volk spot doet ook. Ja, je mora spot. En dan volk die zie bepaalde de man tenminste, de man die met je bari. Ja. Ik zei dat je toch, die pour dat de man breedte. Dat de man breedte. Want na ontwikkeling. Na ontwikkeling dan zo. Ik raad het toch? Ja. Dus je begrijpt dat je bepaalde tori, moet je eerlijk zeggen, bepaalde tori, want man kan aan dat keer nog 80%. Ja, mino de helemaal eens aan Torati. Ja. Maar dat 80% voor zijn man, de man dat dong. Dat is wat ik. Mino sawantak. Mino tak dat. Mino tak dat. De man no dong. Nee. Want dong mino man kwalificeer was matakas mat dong. Isam sambi etaki. Ja. 80% Ja. no one denki. Oké. De no one denki. Ja. De no one rek de hersen. De no one met moeite na noti. Ja. Isabi toch? Ja. De ya want radil ina 80% die lop takisma sani. Ja want dele doelek san de wan betisma. Ja. Je verstaan. Dus na a deel dat die en de man dat hij hoort karakter disik motto dat ik motto. Maar misap wansani want ik ben ook een sporter geweest. Ja. En wat terna leer me dat ik never change a winning team. Dat de man taki. Isabi toch? Dat u sabi. Maar ja, afvolk taki hier no. Maar wat change? Jere no. Ja, de mij change. Maar change. De mij change sma. Ja. Anabeleid te change. De mij change sma. Ja. Dus dat die. En het wansani. Je verstaan. Shade man de bezigheid doen. Dus na dat die de man hora volk bezig. Ja. Want je kan nog geen beleid maken. Nee, dat nog de. Je kan nog geen beleid maken. Inoma jimwa inzicht of mika abwa inschatting. Ja. Je sabi toch? Alla de san dati. Maar mino sabiera vanaf. Maar suma firta kan no da ini, ano da ini. Maar suma da ini mino man je piera hoe de cap fit. Man to man is so unjust. Children, you don't know who to trust. Your worst enemy could be your best friend. And your best friend, your worst enemy. Some will eat and drink with you. Then behind them sus upon you. Only your friend know your secrets. So only he could reveal it. And who the cap fit, let them wear it. Who the cap fit, let them wear it. Said I throw me con, me no call no foul. I say in cup, clap, clap, clap. Hey. Some will hate you, pretend they love you now. Then behind they try to eliminate you. But who jobless? No one curse. Thank God we're past the worst. Hypocrites and
Dus if je vindt dat je fit you, of ati e fit you, dat is werk. Ja. Maar van e fit you, dat is werk. Dat zei je taki, ik ga mijn best doen. Ja. Maar zorg dat ik met je zie. If fosse een beetje rekenen naar taal 4 aan scoren, dan heb je 6. Ja. 6 is voldoende, toch? Dat is voldoende, ja. Helemaal voldoende. Ja, dat ik kan wel. En Maar if je dat nog maar, dat je juku terwijl je zegt, dat doet het best. Ja. Je hebt toch een klas toch? Ja. Dat terwijl je doet het best. Je trouw eentje gaat op een blaadje. Ja. Je frustrering. Ja. Je sabi toch van een man doet het best. Ja. Na San E Psa jara. Ano want terrasan jara. Want mi sabi buitenlandse politiek. Ja. Met volging. En te met volk de van regering is het een boensani. Je sabi toch? Dat je gaat doorhangen. Want nafa volk. Je sabi toch? En het is een terrasot sani. Want nu de mij tak de mij zet crisis. Die maar no crisis i beli babaka. 2020. Ano crisis i beli babaka. Ja. 100%. Dan a volk overleven, surviving, nanga COVID, nanga alla de sandati. Dat die de na dei. Daarom met tantaking. Tak tesnetje fadonga peti no pot tichi jen fa krenka lok to bet you. You na forces ma do beti. En dat we shit nowadays die de na dei we shit taka dat epsa. Ja, maar zeg Gambo, maar het crisisteam, de man bij neemt chan kwalijk, die chan bij tori, hij pot commissie. Commissie aan mijn poti voor je de ministeries. Ja, voor bezweren aan crisis. Je prasani. Nou, je kom, je legt uit afvolg, je afvolg, dat no, eigenlijk dat ministerie, ben de stafleden, de man doet tori. Chan chateau dat ik ondersteun. Zij kon nou, je verandering, je hebt het crisisteam voor ondersteunen aan het ministerie. Nasrif, Sani doe, Satchan me doe. Dus, in principe, Chan sorry, vijf drie wan kondre. Jere jas. Je begrijpt toch? Te kijk af. Ja. Te kijk af. Lek to das korobanje. Ja. Ino sa fama do me ka berekenen. Nee. Maar ik kijk af de vela som in. Ja. Maar ino sa fama do kona som. Dus dat is toch. Uitkomst. Ino sabi, maar je kijkt af. Alleen fietjes een bompunt. Ja toch. Dus, maar ino sap niks. Nee. Dus de hele kasan en we breken dat. Zo je hoort afvolk als potio. Maar ze na volk, motegi. Ze na volk, tja verstaren. Tegen mij tak over 80% enzovoort. Doen en zo. Nee. Afvolk die skoni. Dus in elkaar de schijn dat die. Als geen begaren. Dan bakau so berko futu. Isap 6 uur bagan nat. Nee. Toch ba play bal da bene ne shimoro to. De wa mai bar broko bana. Da suma wa chismancheri. Isa bina play dat de mai play. Wan chere ja so mi oteji wan san. Ilip crisis abak. Ko pai man. Des dati. Ko ye pai man bi udu wan deal tok. De kon do a deal. De yo ko sorgu tak yo ko bashes ma yo ko trowe hebi jimi. Ja, wan wil ko schijn. Wan schijn voor vice-president fi. A schijn voor vice-president voor ono. Ja. Eerder nog, van Hoogruisstraat, al een probleem. IDP-probleem, toch? Ja. Dat je te kan schijn nou, aan schijn afvallen, toch? Ja. Dan moet ik gewoon delegeren. Maar regu dat pe. Ja. Maar regu dat pe. Go Luku, wat rato. Dus je want me al die maanden en weken aan mijn bereid dat we zijn. Dus dan moet go schijn afvallen, dat je go Luku, dat hem Luku, dat naar de schijn voor penalty, hè? Dan moet go Luku, dan moet making baka mo tap de olop. Terwijl, is dat die IDP, een probleem. Dus een project zelf tapu. Een project tapu. Dus je tap olo sang wat ramai kan doen toe. Je begrijpt toch? Na publico erbo. Ja toch? Fobe kara beleid voor de mas. En na zijn beleid ja. Ja. Isabi. Di cholo tapolo. Ja meneer. Na di cholo tapolo. Ja. Isabi toch? Dus suma je ko horaspot. Metegi. Dus je vraagt je af. Meneer Rusland, vice-president. De schijn dat usabik ba. Maar ze gaan wel op takke naar de schijn voor pille toe naar de mannen. Ja, en pille zelf niet. Pille bedalibi. Als je dat batak aan het doen. En dan ben je want tarawa. Want je gaat op je legt uit, dan hoe je gaat leggen voor het tak. We hebben geen geld, maar we accepteren bedrijfsleven voor je poenu, voor pai, voor de olotaku. Maar suma na bedrijfsleven. Suma na baitali. Ja toch?
Na Baitali, na bedrijfsleven. Ja, toch? Zogenaamd. Ja, toch? Want de man bij want Baitali bem chisa worko. Van nyambe kan kap dape en anogodoro. Ja. En no IDB orange den. Ja. Isabu wale so man be furo metif mito. Ai. Da fosa man shwara meti da mi ora sponge ne goro mi ta puren baga. Ja. Isabe na da IDB duanga de man staku be wan shwara wan nyama no man IDB ora sponge da de goro. Ja, tuurlijk. Dus meneer Rusland, als hij zij doet, wat allemaal educatoren keren nou, zij doen nou een show. Dus, even een show. Sanif de man die zien een show voor mijn grandpa biotaki we tek trama ane tapu fesi. Ja. Isabe toch? Ja. Luku no if je shen voor een sani. Ja. De taki luku me shen mi no man. Ja. Maar so mano abi gewetens vroeg. Ja. Isabe toch? Want alla de leek die ka doro. Isabe toch? Atap de leek dat de mij waka no. Ja. De leek die bedien kasi. Atap de leek dat de mij waka no. Dat de mij duidelijk na broodje planga. Ja. Terwijl je creëren, dat is jouw eigen creatie. Ja. Isabe toch? Dus luku no. Als er heeft tietje die naga wet voor, dat er naga blaga voor. Ja, want nu, maar zeg maar, op een grote in de bezig toch? De man die bezig die toch? Ja. En doe wat hoor dat pe. Dan ben ik vrouw vreedzaam. Ja. Is op zo'n manier toch? Misabi ja. Ik kon leggen uit Seepsana SZF. Ja, no. Mevrouw vreedzaam. Eigenlijk in een tak over SZF. Wat nou onbroken SZF toch? Ja toch? Dat is sabi toch? Isabe a omroeper die bego take money ala moe. Atu het doe zo. Ja, storjen. De ben bij stort voor sociale die soort sani. Maar apise dat mevrouw vreedzaam no zie. Nooit tak over ICT, tori en ICT bij de toenba. Ja. Zo vroeg we dat pe. Jere jas. Sumana man die beg wakker zo nanga pen pas fu. SZF. Vreedzaam no zie. Ano sabi. No, ano sabi. Ano sabi. Nee. We muja sabi. Ja. Je verstaan. Daarom make me pota poku you hoe de cap fit. Ja. Je sabi toch de wearing. Want jere no. Hoe vernietig SZF. Ja man. Do creëer wan sani wan misap taki wan verkiezen die psa. Dat chinengere be wakai parati baso karta. Ja. Ja, dat machine osembo machine. Ja. Isabi pindega score 40, 50 jaar dan stapel baso karta de anegisma. Isabi toch dat die baso grop sa de man ede. Je verstaan. Ja. Dat de man terug baso GSZF. Zeg los het op. Terwijl want terasi a omroeper tek dape. Die zet tek dape terwijl ik wanga pen pas voor SZF Aruba. Isabi toch. Maar zeg Gambo, moet hij eerlijk. Uno van programma die zie, uno wango terug. Maar mevrouw Vreesam, na kroef de sa gono was donbaka. Ja. Ik wil leg bepaalde zaken uit. No. Dat eigenlijk je tijd uno voor Sranan San E Psa, voor draai alle de banti die baka. We draaien die. Ja. Fi sabi, maar volk moest sabi. Eigenlijk uno de zo, uno wango terug. We gaan visie. Maar je begint leg uit bepaalde zaken, San E Psa, no, dan de to dat die. Dat we draaien die baka. Die bij de, je bent leg uit, dan ben leg uit. Dus eigenlijk, maar volg je, als je leg bepaalde zaken uit, dan moet je. Ja, sowieso. Isabi toch, maar zij nog ben je, wanya is de. Je nyame ti de, je verstaan. Dat sabi, sab wansani, u sorgo taki, want shakt, zoals Lena, Nana aladesma de Luku, want de stel me vragen dat masar Gambo. Faisha sani, mita ko beji masar gado fago, boom de charen boom. Ja, tuurlijk. Isabi toch. Maar de takia want tumango go moksika wang. I verstaan dat die de man moksika wang dat de tek de serf aan het tap de fesi. Dus te de mij wakap sa de probleem de man ne Luku toch dus dat er tap aan man fesi tak no Luku. Isabi no so yo sha probleem die creëer. Je verstaan. Maar ja, Arki maluku mana na Sasa Bhaijo Kromo kodorak bafa programma. Tide abede wako nuka. Taku bekang diepje informatie meki verstaan asani. Want tede tak de sani. Dat de manom denki taki. Teramang no ap mofo terawana hersen. We undis voor programma Sranan San E Psa. No man spoit no vloeistof koi no hersen. Isabito. Mekis ejisma a rede fu tak 80% tori. Uno danga sandati. Isabito.
ondisi, we verstaan kring we rekking. We de bezig. Je verstaan en hem sab en hem de ook toe anders bezig. Ime doe je sani sorgu fi serefi. No wat titak lanto konji for rala tendu we libi sorgu fi serefi. Trusjani na gron prano sani meki serf economisch werkbaar. Benut elke vierkante meter op je perceel. Tjawa mindchef kon in je libi. Fu sorgu tak yuka sorgu fi serfi ne wakti no wan tarawang. Fu gotek tarawang sani. Ja, de katak mina wan jaja sarana man of wan jaja sarana uma. Metaku garanta ni te wan taralisi. En mineng na masara degnati Gambo. Ja, Master Gambo, mi etata ke IT jaar met de bezig ba. Hoe leg volk uit dat hij nog trouwt door die abstractie. Misschien bepaalde momenten. Dat je allerliefst baka bepaalde momenten met foto, film, in een foto, van foto doti. Mi etaki in een programma die zie. Regering, wie soort regering komt? Regering en doe het best. Regering is sinds maar krim, een foto, alles 5 uur baka na 6 uur baka na zie. Krijg een foto, een krim. Maar hoe ligt volk? Eigenlijk alle medium, alle station moest voet afvolgen op voor een trouwe door die abstractie. Want baka atradi tidak makring, dat doet baka. Maar na jullie senamang het trouwe door die abstractie. En mijn actie vanuit het programma desi, if you know echte senamang, dan het doet you kondre senang met dat grantagi en te wantralis baka.